Hoi. Hoe hoog is de boete? Mag ik, wat zegt u? Ik zeg, hoe hoog is de boete? Nou, ja, dat hangt er een beetje vanaf. Maar als u geluk heeft, komt u er vanaf met een kort gesprekje. Oh, kijk on. Daar zijn we altijd voor in. Van 11 minuutjes. Nou ja, want u had misschien wel gezien, we kwamen u daar al tegen. Ja. En jullie zijn moeilijk te missen. Ja. Nee, met die helemaal waar. kleuren. We houden van kleuren. We willen graag gezien worden. Ja. Nou, dat is dan heel toevallig. Ja, Wij maken een programma, dat heet Onderweg. Dat dacht ik al. Net zoals jullie zijn wij onderweg. En als wij ergens onderweg iets zien waarvan we denken van, nou... Dat zijn toch wel bijzondere mensen. Daar zouden we eens een praatje mee kunnen maken, dan gaan we daarvoor. Ik zou je niet meer storen. Nee. Oh, goed. Nee, is goed. Ik klets ook door jullie heen, dus ik klets ook vooral door mij heen. Oké, ga door. Komen jullie uit Hoorn? De buurt van Hoorn. De buurt van Hoorn. Vlakbij Hoorn, dat is Schellinghout. En dat ligt helemaal aan het Markermeer. Er ligt alleen de grote dijk tussen. Er ligt een grote dijk tussen. Nou ja, dus jullie kijken niet uit op het water? Nee, niet helemaal. Het is 100 meter lopen. Dan zijn we in het Markermeer. En daar ligt Schellinghout dan. Ja, zo Hoorn en Enkhuizen en dan net 4 kilometer buiten Hoorn ligt Schellinghout, klein dorp. En jullie zijn doorgewinterde fietsers. Ja. Want dit is nog allemaal puur natuur, hè? Jazeker. Zolang dat kan doen we dat. We hebben tochten gefietst van rond de 160 kilometer gewoon. En dan hadden we weer een ander adres. En dat ging dan via fietsen. Vriend op de fiets. Vrienden op de fiets. Oh ja. En dan sliepen we daar. En zo trokken we Nederland door. Maar dat doen we nu niet meer. We hebben nu een campertje. En daar trekken we mee rond. Oh, dus jullie staan hier in de buurt ergens? In Grubbevorst. Ah, in Grubbevorst? Ja. Oh, dan denk ik dat ik al weet waar. Even geen namen noemen. Oh, nee. Net buiten het dorp? Ja, precies. Ja. En dat is een mooie camperplaats. Ja, dat is een mooie camperplaats. Ja, maar hier is het ook prachtig. Want wij komen net langs het Zwarte Meer. Zwarte Water. Of Zwarte Water. Ja. En het is goed. En het is erg fijn fietsen hier. Want ik zag jullie tegen elkaar ook commando's geven van rechtdoor. Ja. We hebben jullie fietsen op de knooppunten. Ja. Verdwalen ze dan niet bij in Nederland. Waar je ook fietst, Mooi hè? altijd knooppunten. En dat knooppunten gebeuren komt uit België vandaan. Je houdt niet van mogen. Nee, ik wilde maar het het komt net uit zeggen. België vandaan. We mogen het niet hardop zeggen, maar de Belgen waren ons voor. Ja, in de kolenmijn hebben ze het gedaan. Daar was het al. Klopt. En er kwam een ingenieur, die kwam boven de grond, die had vrije tijd. Hij zegt, wat is dat allemaal met die richtingenwijzers, dat werkt toch niet? En die is dit gaan ontwikkelen in België, want België waren gewoon de eerste die het hadden. En het werkte zo fantastisch. Nederland is er op een klein beetje mee begonnen. Heel Nederland staat vol met nummerborden. Duitsland begint er ook mee. Ja. Het is gewoon... Van die kolenmijnen in Belgisch Limburg, daar is nog vrij veel van te zien. Als jullie nog eens een keer, dat is een kleine tip van mij, voor jullie, gratis hè. Als je googelt op Beringen, dat is in Belgisch Limburg, daar heb je nog heel veel, ook prachtig nog die torens van de oude mijn en zo. Daar kun je nog veel zien. Ja. En daar kun je dus ook hele leuke knooppunten fietsen in die contraien. Ja. Maar het is ideaal voor de beginnende fietser. Die moet eerst even leren wat een knooppunt is. En die kaartjes, die kun je gewoon... Kopen? Nee, die schrijven we voor zelf op. Ja, maar die kaartjes die zitten erbij. Die passen daar dan fijn in. Ja. hoor. Dat doe je zo open en dan kan je zo weer een nieuw kaartje maken. En we hebben Het lijken wel van die Jadzee-briefjes. Ja, nou lijkt het op, ja. En we hebben een groot boek waar alles in staat. En daar schrijven we dan weer uit over. Kunnen we thuis de route maken. En dan maken we thuis de route. Hoe lang zijn jullie al Getrouwd. samen? Getrouwd, vorige week 54 jaar. Hartstikke idee. Ja. En hebben jullie dat op vakantie gevierd of thuis? Even kijken, hè. Toen waren we op vakantie. Nou, we zijn doorlopend op vakantie met de Ja, camper. hè? Ja. Dus, nee, toen waren we net... We hebben met de hele familie gegeten. Oh ja, een paar dagen daarvoor. Ja. Hé, maar lieve mensen, het is wel uitzonderlijk. Ik denk zeer uitzonderlijk
dat mensen van jullie respectabele leeftijd, maar ook al zo lang Ja, tegen bij de elkaar, tegen de 80. nog op, zo noem ik dat altijd, zonder voetelfiets, Ja. gewoon puur natuur, nog samen dit soort tochten maken. Alle Nou, bergen fietsen we op. Wij zijn een hele bijzondere familie, hè? Oh, vertel. Toen wij gingen trouwen, toen hadden wij al onze opa's en oma's nog. Wij waren de oudste kleinkinderen van twee kanten. Want Onze kinderen, vertel hoeveel. Ja. Onze oudste twee kinderen, we hebben 3 kinderen, Ja. onze oudste 2 hebben 12 opa's en oma's gehad. Echt, hè? Ja, en Geen nog- bonus, geen Nee. echte. Biologische opa's en stonden oma's. ermee Dus in daar de moet je even Telegraaf. over nadenken. Oh, waar? sorry. Ja. Ja. in de Televaag. Ja. Ja? Ja. En het suffertje natuurlijk van de omgeving. 12 opa's en oma's. Van Enkhuizen, Horen, Horen. West-Friesland. Ja. Oh, dus jullie zijn min of meer wel relatief Ja, sterk gezond. beroemd. Sterk Ja, gezond. ja. Hé, maar u gaat altijd gesoigneerd de fiets op, Ja, lippen bijna netjes wel. gestift, Ja. in matching met de helm. Ja, Helemaal. natuurlijk. Handschoentjes Ja. in de rood. En we fietsen zoveel dat ik had helemaal een verbrande onderlip. Daar hebben ze tegenwoordig iets voor, hè? Ja, maar het was zo Lippen erg. in... Nee. Invetten. Ja, nee. Het was gewoon verbrand. Man. Een dikke korst erop al. Maar ja, wie zijn lippen brandt, ja, die zit Op de niet op zijn blaren grond. zitten, hè? moet op de blaren slapen. Ja. Hey, hoe lang is de tocht vandaag? We gaan Venlo en dan zo de andere kant van de Maas weer terug naar Dus, Grubbevorst. we, Nee, zouden, onze tochtjes zijn niet zo lang meer, hoor. we zouden eigenlijk vandaag naar huis gaan, of naar huis gaan, een andere Volgende camperplaats zoeken. Maar het was zo leuk mooi weer hier, dat we zeggen, we blijven hier gewoon nog een dag. Ja. En als morgen ook hier mooi weer is, misschien dat we dan Morgen ook nog ook wel nog hier blijven. zijn, ja. Dat is het mooie Nou, volgens van, mij van blijft het campen. deze week Ja, heel blijft lekker nog wel weer. hè? Ja. Ja, klopt. Hebben jullie nog tips nodig? Nee, we zijn al Nee. vaak hier geweest. Ja. Toen we Dus, nog de lange afstandsroutes fietsten, toen was onze eerste route van Horen naar Maastricht. Joh. En toen stonden we met 2,5 dag op het Vrijthof en toen zei ik echt zo, wauw, dat hebben we gedaan. Ja, dat hebben we Dat gedaan, was wel hè. 20 jaar geleden, hoor. Dus jullie hebben samen al veel Heel overwinningen veel voor jezelf kilometers behaald. gefietst. Al Ik heel denk veel dat onze kilometers fietsen tegen de 200.000 kilometer gefietst Ja, hebben. heel veel. heel Deze veel. fietsjes nog Ja. altijd? Ja. Dan zijn Nou, jullie, wel eens een keer een nieuwe ketting of zo eronder. Ja, maar dan zijn jullie ook zuinig op het materiaal. Tuurlijk. Ja. Tuurlijk. Dat moet je wel doen. Hey, en wie kookt er meestal met jullie? Ja? hij is de kok thuis en in de camper. Zo, Ja. Altijd. Ja. dus zelfs op vakantie, nou ja, u Ja. zegt hè, we hebben Ja. altijd vakantie. Maar Maar zelfs als u met de camper weg bent, Ja. dan Nou, staat hij in de keuken. Dat komt ook. Vroeger, we hebben een eigen bedrijf. Het staat hierop. Kijk even. Maar toen kwam ik er nooit aan toe. Kinderen niet opvoeden, dat werd allemaal door Anneke Ja, gedaan. ja. Maar u gaat me toch niet vertellen dat u nog steeds een bedrijf heeft? Jazeker, maar de oudste zoon Oh, die Is de doet het directeur. werk voor me. oké. En wij zijn de financiers. En u maakt het geld op? Oh, precies. Nee, we En zijn we de maken- financiers. Allebei. We genieten ervan. Banken financieren niet meer. hoor. Dus u bent meneer Piet? Ja. En u bent mevrouw Anneke. Anneke? Piet en Anneke. Ja. Klopt. En Dus. wat staat er vanavond op het menu, Piet? Spersieboontjes. Oké. Ja. En, En we zoeken altijd Nederlandse groenten uit als we gaan eten. Geen Spaanse of Marokkaanse of zo. Altijd wat in Nederland verbouwd is. Appels, je kan ons een appel komen halen, komt uit Nederland. dus jullie hebben dat groentewinkeltje bij jullie uit de straat van de Camperplaats op de hoek al lang gezien? Ja. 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 Ook gezien. En de lekkere Blauwe bessen. Heerlijk. Nou, Heerlijk. genieten. Ik heb het al lang gezien. En staat er überhaupt nog iets op jullie verlanglijstje? Ja. Goedemiddag. Goedemiddag. Ja. Jongeman. Staat er... Ja, zeker. Kijk, als wij thuis komen, dan zijn we een dag of wat thuis. En dan gaan we weer. En dan gaan we zo s'avonds, als we thuis zijn, dus we praten. Nou, waar zouden we nu heen gaan? Ja. Naar het noorden, naar het oosten. Naar... En zijn jullie het altijd eens? Ja hoor. Ze regelt alles. Oh! Op Nee die hoor, manier. Ja, ik gaat niet, altijd hoor. goed. Gaat altijd goed. Ja hoor, Ja. ik krijg volgelucht. Nou,
Ik heb die nummers opgeschreven, dat gaan we doen. Ja. Uitstekend. Oh, dus Anneke puzzelt eigenlijk een beetje de routes. Ja. Dus u schrijft 2 van die briefjes Ja, vol. klopt. Ja, Wat een ja we moeten ontdekking, wel hè? dezelfde nummers erop hebben staan. Maar Hè? het is natuurlijk ook zoals... eigenlijk heeft elke goede, langdurige relatie... een publiek is een publiek geheim, hè? Je vult elkaar aan. Zeker. Dat is zo. Dat Ja. is zo. Ja hoor. Kookt die ook een beetje lekker? Ja hoor. Maar we overleggen wel wat we gaan eten, want ik doe de boodschappen. Dus ja, daar moeten we eerst wel overleggen. Ja, boodschappen heb ik nooit gedaan, anders kom ik altijd met veel te dure boodschappen thuis. Met veel te veel en zo. Met veel te veel chocola. Als u de boodschappen doet. Als zou doen.